Na de 4-4 overwinning op MVV hoe Cambuur in Velzen echt de 3 punten pakken, want er moet een serie maken worden. En Cambuur wie ik beter als Telstar dat hier dikwijls de eerste mogelijkheid wel krijgt. Maar de voorzet, of wie het de schot van Seotahoel, die wordt correct vallen als de goal van Cambuur sketten. Hier een aardig moment van Erik Bakker, met de keeper aan de orenkant. Cor Varkenvisser in actie mat. En dan sjoggen we een beeld van de wedstrijd waarin Telstar achteroer leunt. Cambuur kommelit en dan wol de ploeg van Velzen Zuid er graag via de counter uit. En dat slag het hier als de bal komt bij Johan Plat. Voorzet is van Correa. En dan is het 1-0 in het voordeel van de ploeg uit Velzen. Die voorsprong zit precies oor een minuut. Want dan komt dit moment Dissels op Turk en een prachtig schot van de middenvelder en gelegenheidsonvoerder van Cambuur. Een prachtig doelpunt. Een fluwele schot dat keeper Varkenvisser kansloos liet. We zijn de laatste weken heel erg bezig met gericht op alle ballen op de goal te krijgen. En niet zomaar, leuk, we hebben een afwerkvorm en we zullen hem zo hard mogelijk eens op die goal rossen. En je ziet als je hem dan echt geplaatst kunt leggen vanuit de combinatie, dat het heel moeilijk of heel lastig is voor een keeper. En dan zit Cambuur weer in de wedstrijd. Maar het is Telstar dat via de counters eruit komen kan. Hier Melvin Halwijn, het schot en Robert de Loeke. Hij vervangt Marco Bizot, die het lange tijd uitskekel is, had een goede reactie. Dan komen we in de tweede helft van de wedstrijd. Hier is het schot van Nick Kuipers. Het foutje van Robert de Loeke. En het allermooitje is van Sead Mazreku. En dan staat Cambuur weer op F te staan. En Matte de Ljouters weer op jacht naar de liekmakker. En die komt direct, 6 minuten later. De voorzet is hier van Drosten. En daar het kopbaltje. Vrijdiën van Melvin de Leeuw. Hij weet misschien zelfs net helemaal precies hoe. Maar hij mikte hem er wel in. Voor mijn gevoel kwam de bal voor en ik kon er geen knik van maken. Dus ik liet hem op mijn hoofd vallen. Ja, hij valt mooi binnen. En zij is het weer liek. En dan komt het moment van Charles Dissels. Dit prachtige paasje van Ozan Turk. En de geweldige stift van Dissels. Hij liet Cor Varkenvisser werkelijk heel wel kansloos. Een prachtig doelpunt. Nou, ik denk dat Ozan Turk kreeg de bal volgens mij van de Leeuw of van Vosselman. En op het moment dat hij die bal aanneemt, sneek ik gewoon naar binnen. En ja, hij gaf die bal eigenlijk perfect ertussen. En het enige wat ik hoefde te doen is te kijken waar de keeper stond. En die bal goed te raken. En gelukkig ging het alle twee. Cambuur voor het eerst op vastsprong. Takemier keert ze in Velzen Zuid. De Telegraaf is er al. Doch Telstar er nog wat waarom. Ja, via invaller Kevin Brands die het hier op avontuur gaat. Het schot loslid in de Lietse hoeken. Dan Robert de Loeke rijdt vrij. Het bloot 3-12 voor Cambuur. Dat de schroomloop van hem afsmieten kan. En dan komt hier een prachtige onval aan. Via Bakker, via Turk, via de Leeuw. Nee, Martijn Barto. En die hier er vanzelfs in matten. Dan hier de wedstrijd op het slot zitten. De spits van Cambuur mist. Hezen op avontuur op de rechterkant zet Hut voor richting Barto. Maar die hoeft niks te doen, want het is Gerald Promes, de centrale verdediger, die de wedstrijd voor Cambuur op het slot zet. 4-2 en dan weet Cambuur de punten binnen in de pocket. Hier nog een keer die Hudde vastzet van Hezen en Promes. Maar de 3 ging van Barto in de reg, mikte hem achter de eigen keeper. 4-2 is de wedstrijd spelen en komt er zelfs nog hierbij. Op ongejan van Erik Bakker is het invaller Bob Schepers die de Einstein op 4-2 bepaalt. Het begint op een serie te lieken in van Cambuur. 2 keer achter elkaar winnen. Ja, laten we het hopen. Dat bedoelde ik ook met die drempel waar wij overheen moesten. Eens een keer een uitwedstrijd goed winnen. En dat hebben we nu gedaan. En het is nu aan ons. Maar we hebben weer een thuiswedstrijd met weer fantastisch publiek achter ons. En ja, dat moet ons naar de volgende overwinning leiden.